hoeveel verdienen wij met TikTok? Heb je wel eens gehoord van een kamelenteen? Ja. 10.000 abonnees schieren op mijn hoofd kaal. Ja. Nou, dan gaan we het helemaal uitknippen. Dit kan echt niet. Mag ik dit moek heel even vertellen? Wij waren dus net in de supermarkt. En opa die had appels nodig. En wat voor appels had opa nodig? Gewoon een retriever. Maar die bestaan helemaal niet. Dat is een kameel. Heb je wel eens gehoord van een kamelenteen? Ja. Kamelenteen, ja. Nee, teen. Nee, teen. Teen, nee. Nee. Weet je wat dat is, een kamelenteen? Ja. Niet raar, hoor. Nee. Wat denk je dat het nee, is? Nee, dat is niet goed. Nou, we gaan het zien. Hoe is het met Ja, allemaal goed, ja. Mooi. Zullen we maar beginnen? Ja, begin maar. Weet je nog hoe dat werkt? Ik zou het niet weten. Yo mensen! Weet je dat nog? Yo mensen! Oké, doe het. Tel af. Yo mensen! Leuk dat jullie kijken naar deze. Leuk dat jullie kijken naar deze. Nieuwe video! Nieuwe video! Yes! Ja. Daarom ja. Nu de Q&A, zeg maar. De Q&A! En wat betekent de Q&A? Ik zal het niet weten. Je moet naar de wc. Oh, ja, ja. En dan Q&A betekent question and answer. Oh. Weet je wat? Engels is ook niet zo. Ik niet weten. Dus een vraag en het antwoord. Oh ja. Dus meestal zelf. Oh. Maar we hebben wat vragen binnengekregen en ik ga ze er alvast even bij halen. Ja, doe dat eens even. De eerste vraag is, hoe groot is opa's... Nou, een klein normaal. De eerste vraag luidt als volgt. En dat is, hoeveel verdienen wij met TikTok? Nou, dat is niet meer waard. Pak die camera. Zeg het. Pak hem en zeg het. Pak hem. Ja, niet letterlijk hoor, maar pak het beeld en zeg het dat ze er niks mee te maken hebben. Daar hebben jullie helemaal niets mee te maken. Laten we wel heel eerlijk zijn over... We gaan niet zeggen wat we verdienen. Dat is denk ik een beetje een brutale vraag. Ja. Maar laten we wel eventjes vertellen hoe we het geld verdienen. Dus... Er worden geen advertenties geplaatst zoals op YouTube, maar nee. We hebben een management. En daar maken we reclamefilmpjes voor. En daar maken we reclamefilmpjes voor, ja. voor bepaalde, eigenlijk een soort sponsoren. Ja. Af en toe, hè? Ja, af en toe. Dat mag wel iets meer worden, dan kan we iets meer verdienen. Juist. Nou, dan heb ik de tweede vraag. En nou ja, deze vraag is heel vaak gesteld. Logisch, hoe is het met opa zijn arm? Gaat aardig goed weer. Want voor de mensen die het niet weten, opa heeft zijn schouder gebroken op 3 plekken, toch? Nee, de kom van de bovenarm. De kom. Daar zitten 3 breuken in. Oké. Nou ja, en hoe lang duurt dat dan nog? Ongeveer een half jaar voordat het helemaal over is. Dan heb ik nog een vraag en dat is, wat is jullie grootste droom? Ik heb alles met mijn hartje begeerd, dus ik heb eigenlijk geen droom. Maar jij zou misschien wel een droom hebben. En een mooie auto en een mooi huisje kopen. En een leuk vrouwtje ook voor hem natuurlijk. Hè? Dat zou hij ook wel lekker vinden. Misschien kunnen ze zich aanmelden. Ja, ja. Dan wil hij eigenlijk maar aan me klein. Ja, dan rennen ze hard weg. Opa, bent u uw kleinzoon nooit zat met die camera erbij? Of geniet u van deze tijd die u samen met Glenn heeft? Nou, ik laat me zeggen, daar hebben we er ook nog van genieten. Op deze leeftijd. Van die behoorlijk grote... Mooie. Ronde. Ja, ja. Dag. Is goed. Nee, je hoeft niet zo groot te zijn. Nee? Nee. Nee? Nee hoor. Hoe is het met de auto? Nou, met de auto is het goed. Ja, prima. Ja, hij doet hartstikke goed. Hij rijdt goed. Hij knettert lekker. Ja. Willen jullie veel over de auto zien? Dan moeten jullie mij even volgen op Instagram. Ja. Volg opa ook even. Ja. Opa Gerrit. Ja. Staat hier ook. En dan voor mij staat hier ook. Met wie zou je wel een collab op willen nemen? Een collab, een samenwerking. Met wie zouden we hebben we een keer samengewerkt met Frans Bauer? Oh. We hebben vaak samenwerking gehad, maar met wie zou je nog wel een keer willen samenwerken? Ja, die waren misschien niet meer met Ton Hermans, zou ik het graag gewild. Ja. Oh. Ik met Koos Alberts. Oh, ja, dat gaat ook niet meer. Ik denk dat ik samen zou willen werken met... Ja, dat is. Kim Holland. Ja, ja, daar ben jij het altijd over. Daar ben jij helemaal gek van. Ja, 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 ja.
En zit jij even te verlinken, man? Nee, met wie zouden we dan samenwerken? Ik zou het echt niet weten. Ja, maar vooruit nog een keer met Gerard Jolin. Ook wel leuk. Oh, daar mogen we niks over zeggen. Daar mogen we niks over zeggen, want dat... Dat wordt allemaal... Een... Ja. Nu hebben we het al gezegd, ja. Maakt niet uit. Ja, we kunnen het even horen, toch? Kan, maar dat doen we niet. Ja. Next question, zeg dat maar. Next question, ik zou niet weten wat het is. Question is vraag. Next is volgende vraag. Volgende vraag. Hallo, wat vinden jullie de leukste video op TikTok? Toen zeg je wat. Frank Bauer. Ja. Vond ik ook leuk. Die vond ik ook wel leuk. Hele en de filmpjes in Toverland vond ik ook wel leuk. Toverland was ook erg leuk, ja. Hoeveel subs willen jullie op YouTube? Vraagt iemand. 100.000 ooit, want daar hebben we die playbutton. Oh ja, mooi. We krijgen wel een mooi award. Liefst 100.000, ja. Ja, we hebben er nu pas twee. 2000 op YouTube. Meer niet? Ja, 2,8, bijna 3000. Oh, dat doen ze wel, nee. Dus, zeg wat ze moeten doen. Ja, kom maar. Pak ze, nu boos worden. Vooruit, en nou allemaal abonneren. Dichterbij, voor die lens komen. Dichterbij, stop, pak ze. Ja, allemaal stemmen. Nee, niet stemmen, abonneren. Abonneren, allemaal abonneren. Ah! Hoe zijn jullie op het idee gekomen om een TikTok-account te maken? Het lijkt me heel leuk als je deze vraag in de video zou doen. Groetjes van Jasmijn. Nou, Jasmijn? Ja? Dat weet ik niet. Hoe zijn we op het idee gekomen? Ja, dat weet ik niet. Jij bent op het idee gekomen. Ja, ik zal het... ik heb toch godzak iets aan mijn vinger. Ik zou niet weten wat. Ja, ik wou niet niks willen maken. Die dingen van jou. Ja, weet ik, maar ik heb last van mijn vinger. Ja, ik ook. Maar... Ja? Ja. Welke vinger? Een lijme vinger. Of een dikke vinger. Ik zag ooit een keer iemand die ik kende, die deed op TikTok. En die ging daar, die pakte daar aardig wat kijkers mee. Toen dacht ik, nou wat is dat nou, dat TikTok? Ja. En toen, zo ongeveer 2,5 jaar geleden. Toen dacht ik, hey, laat ik mijn opa op TikTok zetten, want dat is nog nooit gedaan. Dus, ik heb opa op TikTok gezet. Dat was inderdaad nog nooit gedaan. In Nederland in ieder geval niet. En toen was het boom! Ja, en toen hadden we hartstikke veel volgers. Ja, ja, daar hebben we nog een prijs mee gehaald ook, hè? En hebben we inderdaad vorig jaar nog een prijs mee gehaald. Hoe heet dat ding ook weer? Best Social Awards. Oh ja. Hoe heet dat ding ook? Glenn, heb je een vriendin? Ja, hij heeft er wel een paar. Zeg dat nou niet. Nee, je hoort hem niet. Mag niet zeggen. Oh nee. Dan krijg ik straks ruzie. Dat moet je niet doen. Echt ruzie zo. Ja, wie denk je? Ja, doe dat nou niet. Nee. Dan moeten we eruit. Nee, hij heeft er maar één. En die heet... Nou, dan gaan we er helemaal uitknippen. Dit kan echt niet. Nee, dat kan echt niet. Ja, echt. Nee. Dit knippen we er echt uit. Echt niet. Maar dat is... Dat is een heel leuk meisje. Nee. En ze kan jodelen. Nee, ja. Dat... Nee. Nou, nee. Voor die vraag terug te komen, nee. Nee. Wat is je favoriete eten? Oh, hij lust alles. Je kan niet zo. Hij lust spruiten, hij lust andijvie, hij lust witlof, hij lust boerenkool, hij lust zuurkool. Ken je dus echt van alles. Opa lust zelfs. Maar niet echt hoor. Opa die lust zelfs kum. Welk? Doet hij meestal over de macaroni. Ja, dat is lekker. Kan echt niet, dat moet er echt uitgeknipt worden. Ja, dat moet je zeker doen. Spuugzat. Hoe? Spuugzat. Oh ja, we willen 10.000, bij 10.000 abonnees scheren we opa's hoofd kaal. 10.000 abonnees, nou ik ben al kaal, dus dat stel niks voor. Ja, maar niet uit, dan scheren we opa's hoofd kaal. Met 10.000 abonnees scheren we opa's hoofd kaal. Ja. Hand op. Ja. Jullie zien het, hè? Dit is een legendarisch moment. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, goodbye, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Nou, en nou jij. Duimpie. Duimpie. En dan ga ik een duimpie. Hoeveel duimpjes gaan we? Hoeveel duimpjes meer hebben? 50.000? Dat zijn er wel heel veel. Oh ja. Nou, we doen het voor 5.000. 5.000 duimpjes. Duimpie. En dan zeggen we... Later! En drink water, want dan heb je morgen geen water! Nee, dan heb je morgen geen kater!